Rose Journal Media organiseert voor de 6e keer de International Jazz Day Suriname. Deze dag wordt wereldwijd jaarlijks op 30 april gevierd. Normaliter wordt op de International Jazz Day zelf een show georganiseerd, maar vanwege de overweldigende belangstelling worden er dit jaar 2 shows georganiseerd. Dit zegt Rosita Leeflang, directeur van Rose Journal Media, vanmorgen op een persconferentie. Zij geeft verder de reden aan wanneer en waarom deze dag is overgenomen. Volgens Tessa Leusha, beleidsmedewerker cultuur van de Nederlandse ambassade, biedt de ambassade graag een podium aan Nederlanders die in het buitenland willen optreden of een andere vorm van kunst willen tonen. En uiteindelijk, dit is het 6e jaar dat ik dit mag organiseren, is dit dan het 4e jaar dat wij artiesten krijgen uit het buitenland. En we hebben artiesten gehad in het verleden uit de Verenigde Staten, de McKinley Trio en Stems Jazz Quartet. En uit Nederland hebben we onze eigen meester drummer Eddie Veldman gehad, Lady Shaina, upcoming talent. En dit jaar is dat dus Isaline en Yannick. Om daarmee hun kansen en hun aanzien te vergroten. Nou, dat dragen wij heel graag aan mee en wij vinden het bijzonder fijn dat in Suriname mensen van Surinaamse afkomst vaak willen terugkeren naar hun land om iets terug te geven of om te laten zien wat voor een prachtig werk zij maken. In dit geval zijn we extra verheugd dat we Isaline Pallister hebben kunnen uitnodigen samen met Rosita Leeflang. Omdat Isaline geboren en getogen is op Curaçao, zoals ze zelf al zei. En we vergeten soms dat Nederland groter is dan Nederland binnen Europa. Maar dat er ook andere rijksdelen bij horen. De jazzzangeres Isaline Pallister benadrukt dat muziek heel veel kan betekenen voor de jeugd. Volgens de muzikant Yannick Hiwat heeft Suriname veel talent wanneer het op muziek aankomt. Als jonge mensen zien wat hij allemaal voor elkaar krijgt, is het natuurlijk een inspiratie om harder te werken en te zien wat die muziek en de cultuur je kan brengen. En dan, ja, het heeft altijd zijn effect op land van herkomst. Jonge mensen die opkijken naar een artiest die ze bewonderen en die daardoor zelf ook geïnspireerd raken en misschien wel tot grotere dingen in staat zijn dan wij ons nu kunnen voorstellen. En dat is denk ik waarom ik nog steeds dit doe. De wereld over vertellen over mijn eiland, over mijn muziek, over mijn taal. En proberen mensen te inspireren en mensen te raken. Ik heb in het verleden met jongeren mogen werken en dat kunnen ontwikkelen. En ik wil... Ja, ik hoop inderdaad te mogen inspireren, maar vooral te zien hoe dat talent zich ontwikkelt en te hopen dat, dat Suriname zich blijft inzetten om jongeren een kans te geven om zich te ontwikkelen. Want we liepen met de band laatst op het einde van de Vierdaagse. Nou, als je talent ziet wat kinderen hebben, op de snare zingen ze beter dan ik op mijn viool. Dus dat is waanzinnig. De bekende muzikant Yannick Hiwat en daarvoor jazzzangeres Isaline Pallister vanmorgen tijdens de persconferentie over de Internationale Jazz Day die morgen wordt gevierd. De 2 artiesten zullen vandaag en morgen optreden in de ballroom van Hotel Torarica.